Geef dan weer eens een hand liggen. Goed, kom op. Speel de eerste set bij je stil. En het begin. Het was juist in het begin. Ja, ik heb de paar Fouten. foutjes gemaakt. Alleen maar dat. Alleen maar dat. In het begin. Fout, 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 fout. Ja, en op het einde komt het terug. Ja, Uiteindelijk terug. Beetje gelijk vorige match, de tweede set. Nee, je moet gewoon vanaf nul gaan. Boom. ja tuurlijk, tuurlijk. Alles geven. Alles geven. Ja. Hij is beginnen initiatief zoeken. Beginnen forceren. En het is beginnen lukken. Dus je moet gewoon zien dat jij initiatief kunt proberen houden. Dat hij moet. En vooral diep. Ja, bijvoorbeeld. En dat jij kunt starten met een spin. Ja. Het moet niet super hard zijn. Nee, Als je hem niet super diep kunt zetten, meer naar het midden, misschien Ja, meer meer naar de naar rughand. Maar als je hem goed diep kunt zetten, kun je diep naar de voorhand gaan. Voorhand ook, hè. Ja, overal plaatsen. Hè. Je spins overal plaatsen. Hè. En vertrouwen, hè. Ja. Vertrouwen. Come on, man. Kom aan, hè. Ja. Misschien. Bien arrivé.
Voor. Ja. Waarom altijd op die nut met je rug? Super, helemaal gespeeld. Ik heb foto gemaakt, zeer weinig. Niet geleden, af en toe een keer als eerste, dan
super bewogen, heel goed. Dat is niet van hetzelfde, hè? Het is weer van hetzelfde.
hetzelfde. Senioren staan ook mee in vorm. Weet, dat is weer van hetzelfde. Hop, kom maar. Daar moet je niet aan denken, hè, Florian. Daar moet je niet aan denken. Weer de bellen. Kom aan, vent. Nee, dat is een bel, dat is nog niet gedaan, hè. Dat is niet doorgestaan, hè. Hoe variëren we? Hoe variëren we? Af en toe weer naar 10. Ja? Hoe variëren we? Zoveel mogelijk variëren in speed. En zelf moeten we forceren. Als je hier een bal hebt, forceren. Niet forceren, maar heel laag. Ja? Spinnen daarna. Of je hebt een goede man voor te spelen. Niet vergeten. Kom aan, het is niet gedaan. Hè? Niet denken aan wat er al gespeeld is. Hè? Voor het rustig blijven en een spel spelen. Kom aan. Kom aan, hè, Florian. Nu gaat het anders. Nu gaat het anders. Het is nu. Speel zelf. Hoe simpel is het? Next year.
Goed bezig. Goed teruggekomen. Feiten, man. Alles geven. Hè. Tom. Echt goed. Kom aan, kom aan. Hè. 4 puntjes en je zet er. Hè. 4. Weet je wat dat is? 3-0, 4-0, punt. Ja, maar dat is zeker. 4 punten heb je nodig. 4 punten, kom maar.